All right, ladies and gentlemen, this is the energy vibration lezing for the Ram mensen. Oké, dus we hebben de grote gathering. Dat betekent dat je moet op zoek naar je zielverwant. Oké, en dat is je zielfamilie. Of je zielfamilie. Ga even op zoek naar je zielfamilie in deze maand. En je kan ze vinden nou via Starseed. Je kan, zielfamilie is niet je echte familie, is niet je bloodline. Bloodline is anders dan je zielfamilie. Zielfamilie is onbekende mensen dat je ontmoet en je voelt, zoals je kent de mensen voor heel lang. Dat is je zielfamilie. Ga hier op zoek naar je zielfamilie in deze maand van juni, oké? The Akashic Records, and the Akashic Records of Akasha is your guidance is divinely guided. So you have 2 magical experience van wekens door Akasha gaat je even geven divine help. Die gaat je op de juiste pad. And there is magic. En dat is best wel goed, want het is zoals als je zielverwant of zo komt binnen en die gaat je leiden op de juiste weg. En die gaat even issues probleem even oplossen als je luistert naar je eigen intuïtie in this month. Dan alles, je gaat even recognize hoe alles gaat even goed uitwerken voor jou, oké? Dus is over luisteren naar je intuition. En als je luistert naar de divine breekt waar het naar je sturen, dan ga je recognize dat positive alignment of energy komt uit. Starmoeder. En het zegt, hoe kan je jezelf moeder? Hoe kan je jezelf moeder? En het is een situatie waar je gaat jezelf even helpen. Je gaat jezelf even helpen door echt te recognize wat het is dat je hebt nodig om jezelf te genezen. Dat is een soort van geneesmiddel. En ze zegt geduld. Geduld. Omdat sommige van jullie zitten jezelf te genezen, maar je denkt dat het gaat niet snel. En het is gezond. Geduld. Je moet de tijd hebben. Geef tijd om te genezen. Geef tijd om veranderen. Oké? Dus we gaan even kijken wat komt op in deze maand. Dus deze maand voor heel veel voor jullie rammensen. Jullie rammensen zijn in de eerste huis. Oké? En de eerste huis heeft mee te doen met innerlijke kracht. Je hebt innerlijke kracht nodig om door de maand te gaan. Oké? Omdat jullie zijn ram, je zat in de eerste huis. En de eerste huis is over innerlijke kracht. Oké, we gaan even kijken. Week 1 is een vuurenergie. En dat is best wel goed voor jou, omdat je zit jezelf te duwen in de juiste richting. Oké, en dat is best wel positief. In de tweede week is er nog een vuurenergie, is de energie van de toren. En de energie van de toren heeft mee te maken met jullie jonge dame. Some sort of a ontploffende momenten, omdat ze recognize dat sommige van jullie jonge dame had some sort of a problemen met misschien directe of op de workvloer. En sommige van jullie jonge dames samen met een stiervrouw have some sort of a oneerlijk spelletje gedaan en een touwmoment komt. Sommige van jullie jonge dames krijgen om te horen dat misschien je vader is ziek. Of je kunt have some sort of, hoe noem je dat nou? Tijd, je kan worden opgepikt en doe some sort of a tijd achter de tralies, oké? Of ik ken een vriendin dat gaat tegen gebeurt. Dan in de derde week is de week van situatie met je vrouw of met je moeder.
Oké, issues, problems, situatie met je vrouw of met je moeder. En mensen gaat even recognizen wat is hier gespeeld. Dan zien wij de energie van de keizerinne. En jullie man is in de laatste week. En er zijn issues, problemen en dat soort van situatie met jullie mannen. En jullie mannen hebben family issues. Omdat je komt in aanraking met de rechten of zo. Je dochter gaat je verlaten. Of je dochter gaat ze rug naar je verlaten vanwege doordat je dochter recognized dat jij en je vrouw, haar moeder, is altijd, komt altijd in deze problemen en situaties. En dat beschadigt voor haar. Dat beschadigt heel veel voor haar en haar vrienden en haar familie. Oké. Dus we gaan de eerste weken even bekijken. En in de eerste weken, we zien een situatie waar sommige van jullie vrouw, als je man is een visgreep of scorpionetje en hij is niet lekker. Als hij gaat naar het eind van de tweede week, naar de derde week, krijgt hij goede brik dat alles komt goed. Of krijgt hij de brik dat ze gaat prikken. Dus dat is goed. Dan zien wij de energie van geduld. En heel veel van jullie vrouwen gaat innerlijke kracht krijgen. Sommige van jullie vrouwen, je hoort dat je vader een probleem is daar, waar je vader kan some soort van gevangenisstraf krijgen. Of je vader moet opgenomen in een ziekenhuis, dat soort of ding. Dan jullie hebben some sort of a problem met een stiermaker of steenbok person. Ze recognize dat deze jonge stiermaker of steenbok person hebben iemand bericht, iemand informatie, iemand zakeninformatie uit access en mensen kom achter en gaat dat best wel recognize dat deze person hebben bij de KWK iemand data en informatie geaccess bij de KWK en mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Ik zie dat een visgreep of scorpion vrouw en haar familie wordt gepakt en betrokken hiervoor voor wat ze heeft gedaan. Omdat mensen nou recognizen dat een jong stiermaker of steenbok data en informatie bij de KWK was opgevraagd zonder de gegevens of zonder degene om te weten en die gaat even recognizen dat een visgreep of scorpion vrouw en haar kinderen hebben some sort of a zakeninformatie access aan de volste benodigdheid. En de KWK gaat even achterkomen dat there was some sort of a fault that was created. Oké, want de KWK gaat nou even kijken en recognize, ja, deze persoon heeft iets opgevraagd, maar ik ging niet naar de e-mail en ik ging niet naar ergens. Dus die gaat even recognize dat de visgreep of scorpion heeft iemand onder informatie geaccess aan de volste benodigdheid en mensen gaat nou even recognize wat this person heeft gedaan. Het oude moment komt op en ik zie dat een jonge dame krijgt some soort van gevangenisstraf voor de falsificatie en de acceptatie van geld om dat te geven. Dan ik zie de energie van de visgreep of scorpion of je man. Deze man recognize dat hier is een grote probleem voor zijn vrouw, omdat zijn vrouw hebben een stiermaker of steenbok zakenvrouw data en informatie geaccess aan de volste benodigdheid. Verdriet is hier voor een vrouw, jullie een ramvrouw en je kind. Verdriet is hier omdat mensen komen nou achter dat de zaak is niet van jullie. En ik zie verdriet voor jullie vrouwen. Dat jullie vrouwen kunnen access some soort van data en proberen some soort van zaak op te zetten. Wanneer je weet dat iemand anders heeft al een zaak in dat naam.
en een ondernemer in dat naam. En mensen gaat even nou achterkomen wat jullie hebben gedaan. Een stiermaker of steenbok persoon wordt beschermd door de overheid vanwege dat deze vrouw was zo beschadigd door anderen te falsify en access data en informatie onder valse benodigdheid. En deze persoon informatie gaat nou echt dik, klot dik. Omdat ik zie dat de overheid instantie recognize dat mensen het gewoon data en informatie kunnen opvragen onder valse benodigdheid. Oké. Dus de overheid instelling gaat even recognize dat een ramly of boodschap person have falsified en geeft valse gegevens en had some sort of data en informatie gekregen onder valse benodigdheid. Oké. Dan we zien dat some sort of geld moeten worden terugbetaald vanwege doordat mensen recognize dat door iemand some sort of data van iemand anders, van een stiermaker of steenbok person opgevraagd onder valse benodigdheid. Mensen recognize dat je moet betalen voor de schade wat je hebt gedaan en opgericht bij andere mensen. Dan we recognize dat jullie mannen, als ik heb gezegd, wanneer het komt op de family, je dochter draait er ook aan jou. Jullie man en overheid instantie, de belastingdienst of zo, overheid instantie zit nou om te bekijken wat jullie mannen hebben gedaan tegen een jonge dame. Dan we recognize dat jullie vrouwen dat werken in een overheid instelling. Mensen gaan even recognize dat jullie vrouw is corrupt. Oké, jullie vrouw heeft je macht gebruikt om de valse benodigdheid en probeer iemand in Nederland te komen onder iemand anders data en documentatie. En mensen is nou van op de hoogte. En ik zie dat jullie vrouw zit om na te denken, maar de overheid heeft best wel al gezien en de gemeentehuis heeft al gezien dat jullie vrouw heeft de data en documentatie opgevraagd. En ze gaat het behinden. Deze stiermaker of steenbok die gaat recognize, nee, deze persoon is niet gezond. En nee, we gaan de aanvragen niet geven. Dus ik zie als een groot touwmoment voor een stiermaker of steenbok persoon, omdat jullie boodschappenvrouw probeer even deze vrouw dat is in een land en creëert heel veel problemen. En dat je hebt deze vrouw gebruikt en deze vrouw heeft problemen nou in haar land. Omdat deze vrouw mensen nou achtergekomen wat deze vrouw heeft gedaan. En ik zie een overheid instantie gaat het shut down. En het gaat niet gebeurd. A tower moment die recognize dat deze vrouw was false. Wauw. Dus ik zie zorg en ik zie de overheid gaat even, zoals de overheid gaat de excuses aangeboden aan een stiermaker steenbok vrouw voor wat is gebeurd, wat jullie ram heeft gedaan tegen deze vrouw. Heel veel zorg maar ik zie dat een jong stiermaker steenbok person zal best wel some sort of positive break krijgen en positive news krijgen. Omdat mens is nou op te gekomen wat is gebeurd. Oké. Dus de mogelijkheid, sommige van jullie oude dames krijgen some sort of a positive breakthrough. Dat ze hebben de dader opgepakt. Dus als iets was gestolen van jullie oude dames, dus je krijgt break dat ze hebben opgepakt, de dader. En de dader is een visgreep of scorpion vrouw dat heeft some sort of a data en informatie geaccepteerd. Jonge ramvrouw, a tower moment, vanwege some sort of informatie come out. Mannen, je hebt problemen met je vrouw en je zaken, omdat jullie mannen, je vrouw, je gebruikt iemand anders, een stiermaker of steenbok vrouw en haar kind informatie en documentatie om samen met je vrouw some soort van zaak op te zetten. En mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd.
Dan we recognize Volsita gaat in de gevangenis. Deze stiermaker of stenbok person. Mensen recognize that deze person is zeer false. Zeer false. This is a younger person, 50 jaar en ouder. En mensen now recognize that deze person is from een ander land en heeft geen Nederlands status en probeert in Nederlands te komen om de volste benodigdheid en ze gaat het shut down. Oké? En weet je wat deze Ramli of boodschappenvrouw heeft gedaan? Gebruik een oude stenbok informatie en probeer deze dame in Nederlands te komen om de vrouw assets over te nemen, omdat ze wil niet worden gepakt voor de daden dat ze hebben in 2012 gedaan. Dat is al verschrikkelijk. Deze Ramli of boodschappenvrouw is, ik ken een advocaat en ze hebben een ander advocaat in een ander land problemen gekomen en probeer deze advocaat uit een ander land in Nederlands te komen om de valse benodigdheid om te gebruiken de stiermaak of stenbok vrouw informatie. Die vrouw spoort niet. There is iets mentally niet in order. En ze recognize dat ze is nou gepakt voor heel veel daden van diefstal, van heel veel geld. Zij en haar man hebben zoveel mensen opgelicht. En dan ze probeert iemand anders. Dus hetzelfde vrouw gegevens wat ze heeft gefalsified in 2012. Ze probeert hetzelfde vrouw gegevens te geven aan een Leo en een jong stiermaker of stenbok in Nederlands te komen onder de vrouw informatie. De vrouw bezielt ze niet. Ze moet niet in een overheid instantie gaan werken. De vrouw is niet mentally stable in een overheid instantie te gaan werken. En is een jong Ramli of boodschappenvrouw. Dat probeert een jong advocaat dat ze hebben problemen gebracht in een ander land. Probeer hetzelfde vrouw. Wat een haat dat deze persoon heeft voor deze oude stenbokvrouw. Deze oude stenbokvrouw heeft een haat van een Ramli of boodschappenperson. Die vrouw is mentally niet in status. Ze wil de vrouw informatie gebruiken om in Nederlands te komen om de vrouw uit over te nemen. Die mensen zijn crimineel. En het is een tijd waar deze vrouw moet niet en geen access bij overheid instantie informatie. Ze probeert de vrouw informatie op te vragen en gebruiken om iemand in Nederlands om te brengen. Het is niet normaal. Die mensen sport niet. Deze mensen moeten echt niet... Dus ik zie de overheid nou hebben gekregen, bericht en is nou van op de hoogte wat deze mensen was van plan om dat te doen. En de overheid gaat het shut down. En de overheid gaat even recognize waar de aanvraag is van gekomen. Omdat deze advocaat hebben een fout, een fraud gecreëerd in haar land. En dan deze Ramli of boodschappenvrouw wil deze vrouw in Nederlands komen. En die gaat echt zoeken voor de aanvrager en shut it down. Ze heeft een criminal offense in een ander land gedaan. En moet ze hier niet komen, want het is hetzelfde dingen gaat ze doen. En nou mensen gaat even recognize dat een ram. En deze ram werkt vroeger met de stenbokvrouw. En zij had de stenbokvrouw vanwege dat er was een kleurtest gedaan. De stenbokvrouw is een rood, zij is een groen. De vrouw, vanaf dat de vrouw zit in de vrouw tas te gaan als ze ergens anders in de gebouw. En nou de vrouw heeft verteld wat is gebeurd. En nou zij probeert haar haast onder te koelen. En ze gaat even de vrouw gegevens nogmaals geven aan een buitenlandse criminal advocaat in Nederlands te komen. Dat is een sick situatie dat deze vrouw heeft echt help nodig. Dus die overheid gaat echt even nou gaan kijken. Nee. Die criminal advocaten komen hier niet. Het is een corrupt advocaat. Dat heb je niet in Nederlands. Nederlands heeft goed advocaat. Nee. En omdat deze is nou gepakt, omdat mensen nou recognize dat deze vrouw, deze ramvrouw, werkt vroeger
met een viskrevel, een scorpionman. En de Steenbokvrouw was de oudste. De Steenbokvrouw, boss, was een viskrevel scorpion. En zij was de personal officer. Maar ze was geen personal officer. Ze had geen opleiding gedaan. Ze weet niks. En ze probeert te tekenwerk de Steenbokvrouw. Omdat de Steenbokvrouw is een road. Dat is een manager. En zij is groen. Groene mensen kan niet meer de dingen doen aan één keer. Dus dat is waar de haat komt van. En dan ze is gecollaboreerd met deze criminal zakenman, de rampman. Het is niet normaal. Sport niet. Nee. Dames en heren, wanneer je gaat zo ver, je hebt daden gedaan, je moet daarvoor betalen. Oké? De vrouw, de Steenbokvrouw, dat ze hebben allemaal teken gewerkt, is nou aan gezondheidsklachten. De vrouw heeft zwaar gezondheidsklachten vanwege ze de zorgen. En houdt deze mensen, houdt ze vrienden en vriendinnen en gemanipuleerd een situatie. En nou wil ze toch daarvan uitkomen. Dat is niet goed. Ja, want je hebt iets gecreëerd. Je moet daar betalen daarvoor. En mensen kennen het is een situatie waar de oude Steenbok kon haar leven verloren. Omdat ze dacht dat het was een grapje. Maar ik ga het niet gebeuren. Nou, dames en heren, ik hou van jullie. Ik ga, namaste, geniet van je maand.